Hij is wat uit Amerika met vaag, maar dat moet goed. Wel stukjes kan vangen. Met jou. Dank u. Dank u. We gaan nog bij je weer. Oei, vriend, ik zit stop nou. Jij kan me vertellen. Ik zie hem maar op die pad hier op bouwspelaars die is daar. Deze doet. Dan moet je ophouden, want ik weet wat ze zien waar niet. Ja, dat ja. Dat ook dan eentjes. Ja, man. We wagen nog bij, ja. Ja, ik ook niet, dat is ik nog bij jaren wel. Jij gaat een Rosalie zien, hè? Nee, ik weet. Weet je hoe zo? Ik kan het niet. Ja, je hebt haar gezien. Ik zie het. Ja, Ik zit te bellen. Ik ga erin vandaag. Het maakt niet uit waar je is, maar ik ga erin. Weet jij nou speciaal hier aan het gegaan? Nee. Ik zeg ons gaan erin tot waar ons willen krijgen. Jij moet gaan maar op en die kan... En Ik zei ja, we zijn hier komen zitten. Dus zeg gewoon, we zitten bij een bijsnaam. Mani is iemand eerste bel is ik van ja. En hij en Trisha, de baba nog in Belly. Ik woon er of hulle niet hier is vandaag niet. Ons moest wel gebeld, dus is er gezegd. Ik heb de zuster vanochtend gebeld om te horen. Want Koos niet Waar je is, dat ons wel jou voor jou kom geluk wens. Ja. Wat ik gezegd, Nelly is ook bij je groeten voor jullie allemaal. Fanny ken niet van Nelly. Fanny vraagt om met die zo ja. Dat is melk. En ze hebben het eerste ding vanmorgen. Wie stond niet Nelly? Dus nou, en de Jaapjes is gewoon. Oeh, was er niet? Was er een type? Ik ga nooit. Dus ik van wat die beste is, bel vir die liefers sister hier, hoor jy net waar is hulle, want dit is verskeie hier in die rondte wees. Want die kinders moet nou net dat julle daar is, want jy hulle hier gaan so doen. Ja, ek dink misschien dus allemaal eisen gewoon kijken, maar wat. Dus dat niet, je weet niet dat we alleen nou niet hoor. Ik heb niet mensen dat als ik kom, dan is het ik zit in de liga. En die dingen is zo fijn, ik niet. Wij mensen wat doen. En dan moet ik niet daar sit en dan dus Rijkje en dus Edward en dus en Karel. Waar weer en ik had er zo een dagje. Ik ga 9 keer op. Ja, nee, Ik kijk van 8 keer op. Ik zo de ochtend ga ik naar de kerk toe zelf, je weet, maar de ochtend is goed dat is. Ik heb een TV, Ik ga nou hoor. dan lees jy nou met die TV. Ja, Hij is goed geworden, hè. Ik kom achter Maris en Martijn, ik denk ik belde met samen Maris. Hoe zie je Jaapie? De Maasverdag 62. Wat zijn de auto van eigenlijk goede typen zo net in de rechter? Weet jij nog niet terugkomen met mijn wachtrit voor de ene? Het is wie ik laatst ik was ik in de ICS van wat was. Maar doe ik dat dan niet? Hier daar kan je niet meer. Hij zit het werk is weg en dit is één ook krijgen. Hij zei, kijk, hij zei maar wie is jij dan nou? Wat is jouw Ik heb nog een gasgiezer van, weet je wat die aan het ergens is? Ik is Stefan. Yes, Zijn hier zijn ze Ik is de vader zit jij, dat is opgespoord hoor. Ik weet niet waar de mensen van die eieren langs die kant en hij zit plekje die man ons niet gaat gelijk. Onder de vuist aan. Nee, jij. Dus we gaan gasgiezer. Ik kan niet naar de kerk. Daar was één dag bij ons geleden. Zululand. Bij Lampje van Oh, de Van die is hier een vrouw. We zaten hier wel door de woorden van die kunnen koeken. Wat is die weet ik zo niet dat ze zitten. Of dan ook wel, dus dit is een koekplaats. Mijn gestemd staat toch? Ik krijg het verstaan. Ja, maar dat was heel goed dus, nee. Waarom gezien? Maar eerst een groot kaart. Ik zie. Ik moet gaan Blijf je kijken. nou voor de eerste keer? Ik wil nog bij tik gaan met die walkies, dan kan ik Chris gewoon en dan weer nog. Dat is bij wel wat jong. Ja, deze eerste is bouw. Ik ging al van erom naar Nee, als je kan weer een twee jaapjes maar binnen die krijgt. doet mij niet pijn. Bij een Bij Oleg. Kan ja, hoe is het schoon aan? Nee, kom. Maar We zien die kies maar. Dus je kan hem draaien, je niet want hij draaien ook niet. Van je aanvat zo. Nee. Misschien kan je hem stel
over je schouder. Baie, as hy hom so. Oh my. Dit is allemaal lekker. Lekker. Baie dankie. Oh, wat een beetje kracht in de arm zit en dan kan je ook niet. Sê vir my. As ek hospitaal toe gaan. Jy is eeuwig boos. Dis 'n eerste stap. Hij deed zo wat. Dan zit je nog weg. Ik ben net wat erin. Ja. Ek sê al hom kleiner. Als je nu daar de fysieke inzet, Wesley. Jy moet dan weer by opkom. Jy moet alvast so daai hoor. Ja, ek glo dit. Wat? Ja, grote. Ek sê afneem op Jy weet ek het weer gebeur nie weet Is dit vir die wat sy die vir shopping? Ja, maar kyk so klere. En ons is hy sit dit Maar nie dan nou. is het 17 uur. Kyk oor elke kamer ek dink saam so. Ja, net baie mooi. Kyk met die kys. Jy gaan op elke kamer sit saam maar jy mag uittrek en uittrek. Rina baaien. Dis dan brein job. Ja, nee, as ek nou brein kom met Jesus, en ja, Jaapie, kyk bietjie om. hy sê asseblief aan die swart sak gesit word op die band. Hy rol met die mamma. Kijk eens blij, ja, altijd kleiner. Met je ma, 3 keer ma, maar die kunnen ze niet gezien wat nou wat tijd wordt gekomen. Ja, ek het gesê een nie. Is dit net ons worry? Dit is al Ja. Kunnen we dan weer sluiten? Ek sê nou net skyn. nou weer pak Jy kry. sal jou hande sny en nou slaat ek op. Jy sal jou hande sny al die bene. Ja. Mooi dat goed doen. Ja. Ek moet dit gaan dit van vandag gaan kyk. Sorry man, die van daar agter. Booma. Vir my aandaai man. Ja, dis dis al so dit nog kom. Hey, ek het gesien dat ek was goed van die biezen. Ja, hy het en hy het 'n mooi man jong se jong daar. Vir my is ook al 80. Ja, maar kyk Is dit? blue eyes, wat is hy? French Sinatra. French Sinatra. Bring Cross met lang al oorlede. Ja, ons Frans Frankie Sinatra's Ja, maar Blue ek Eyes. het net Blue nog- Eyes. Ooh. Ja, maar net Steve McQueen. Hy is 80 of Paul Newman. Maar 80 is al 80. Nee. Nee. Kyk, om van 80 ry te vandag aan my kar vas. Ja. waar het toe sis Nie onder by die spaar. vanoggend. Zijn vrouw waar die dan niet ondergeschilderd is. Dat sy vrou is 68 en sy die Baba sê maar nee, ek weet nie dat ek niks soos die ding nie. Sy was binne gespeel het, en dat jy net soos die voorblad. hy om Jumbo reverse reg oor die pad. Hy swaai hy reverse reguit Hy af kyk hier. en dan toe ek uitstap te sê vir hy en my kar vasgery gedag het die wiel Baie vasgery. dankie vir die kaart. Wat zei je? Nou bij bakkie Hy dag het in die wiel vasgery, maar die kar vasgery. Kan je die man niet met die bakkie gereden? Dan kan ik hem met dieren Mis ek iets? Mis ek iets? Ja, die is van het wel. Ja, hierdie gaan ek nie soos gestry. En dis Mani se aanskrif. Nee, dis by die Here. En op die tafel sit. Ja, skryf. As ek net nie so maar maar ek gaan aan Dr. Marius Burger. Moet gehoor van hom. Spesialisie. Spesialisie. O, dit was Lees julle moes dit is en hy sê vir my, hy sê vir jou spies, hy sê hy praat so dan van Lucas. Hy sê Nana, Ja, de gee tog net vir my Nana sakdoek. Hy het my sakdoek daar. En hy gee hom jou spies, gee hom die sakdoek. En met die vlees so, hy sê nou jy vandaan is. Hy blaas, hy sê nou jy vandaan is nog maar nie die sakdoek. Die groot mense wat sit by die glase is. Skryf in man. As aankom. Dis aan vir die klaar. Miskien kan maar daar. Nee, is het niet zo klaar? Ek moet ook as dit bestuur. Waar is dit missie? Sit jy nou langs die deur? Wil jy langs die ander kant sit langs? Ja. Ek sê dis. Net so klein maak dit. Ja. Is het Miskien
sit in sy. O, gaan nie langs my sit.
beteken baie siek vandag.